Glaschu hon. Han är ju fem itcher. Kan jag mal bau kashi itje. She am gonna have can you magulior. Oh, has je goed even. Ja, hashin, a han är usse. Kashan hou goed gratteren. Och sjau. Invuk. Kan jag ha goed knatrum. Dia Karian. Waar hullen dingen zijn skippen graag om mijn kernel. Hij is genomen om Amatan. Ganelle, je hebt je gorach. Ach, ha hullen dingen graag. O jain. Am je daar wens je in de skillig genakem. Nu van mij aan zijn orkestra. Garam je jene goma, agus voor tor doen je kurdragarum. Ach. Van mij gen of tort practice agus geviet a kurdragarum anish. Or ham in de shar. Wil versakke je ham me kielachig. Ha. Kumorst, Jan. Kumorst. Wat een tank. Wel, geen tijd speelt al terug. Wat een tank! Schon hat geschlichen. Jetzt schnell gefehlt. Aulichen Kevin. Welke als je groot? She just near the facet. Waar zijn jullie kutje?